is over Truus of Trees, man. Het is zoals vast al over. 17 minuten over 2. Te gast in de studio. Mishmash te gast in Mishmash. Salut, kom eens in. Ja, ik ben even aan het kijken of... heb je vrijdagmorgen, heb je dan tijd? Dan moeten we even kijken, ja. Oh, dan kunnen ze waarschijnlijk op het alternatieve LVK. Nee, ik zit vol met... we hebben deelnemers zat. Dat Nee, maar dat van die is pas middags, toch? Wie dat van mij is pas middags? Die LVK. Os LVK, ben er van Pollux LVK. Ja, maar ik moet dat toch goed gaan stappen, denk ik. Want ik ben nu zelf aan het organiseren. Wat is dit? Ik heb zelf nu een LVK. Dit ga je op dezelfde dag nog een LVK organiseren? Die gooie leedjes van die haal ik daar uit. Wat slijt er op? Heb ik dat niet gezegd? Dat mag gaan niet. Dat is je had van een concept. Bert Achter heeft dat met Os afgesproken. Nee, maar zeg maar de beste van de slechtste hebben we nu. Het is weer een nieuwe actie. Nee, de beste van de slechtste. We gaan het er niet meer over hebben. Ja, spannende tijd voor. Ja, Leedje dreigende hitte weer, hè? Ja. En dan wil ze natuurlijk hier op de mooiste evenementen van Limburg stormen. Ja, absoluut. Wat zullen we het tofste evenement zien wat geoeid op de rechtshoek kunnen komen met dat waanzinnige leedje? Op de boetezitting in Venlo. Hallo Henk Over. Dag Frans. Alles goed? Het zal er niet waar zijn, hè? Programma al hoors rond voor de boetezitting? Henk? Ja, ik ben nu even aan het denken wat ik nu moet zeggen, ja of nee. Het is toch nooit gehoord, hè? Ja, het is een buurtrondje. Ja, maar daar is vast nog ergens een geertje van, pak een beetje 3 minuten 43. Ja. En misschien voor de soundcheck dan gaat het 3 minuten 43. Nou, wij hebben een liedje ontdekt en dat is toch uitgegroeid tot een hit. Het zijn allemaal mensen die beukend sms'en en mailen, beukend van emotie, hè, van dat ze het zo mooi vinden. En we kunnen hem ook nog iets sneller zetten als het emotie, maar ja, misschien Jean-Luc het zegt nog ook niet wat zeggen dan. Ja, gans Limburg heeft een kop wie een kloon, man. Misschien moest er dus tijdens op de radio zo zeggen. Nou, kijk, dat is ook sterk, want die jongens stonden net helemaal hard op de deur. Zullen we zo wat liedjes zingen? Durf je dat van Henk Over? Ja, heel veel zingen, ja zeker. Henk, is er de klaar voor? Ik ben er helemaal klaar voor, allemaal komen dan. En vels ze er nog dan die oordeel? Ja, maar ik ben niet alleen verantwoordelijk, hè. Dus dat is zeker leuk. Van, je wil niet zeggen dat die andere eerst het ook leuk nee, maar zijn. die echte baas Tom Doesborg was niet te bereiken, dus toen bel je Maar Henk, als hij nu al ja zegt, dan kun je voor tegen Tom zeggen dat hij al ja heeft gezegd. Ja. Oh ja, dat was al een ja. Zo, Henk. Henk, wat was het trouwens, hè? En een kopje en een kloon. Ja! Mishmash! Dames en heren, blijven de wanden! Hoe hebt ze een kop, wie een kloon? Kop, wie een kloon, daar kent ze niks aan doen. Maar het steekt dich toch zo schoon. Doe hebt ze een kop, wie een kloon? Kop, wie een kloon, dat steekt te goed, daar moest er niks aan doen. Daar ben ik nu eenmaal met geboren. Dat hoort bij mij, zo heb ik dat al jaren. Hoe hebt ze een kop, wie een kloon? Kop, wie een kloon. Nu kijk maar eens, dat steekt dich toch zo schoon. Ja, hey! En dan komt het eerste couplet. De kenjer in de straat, die riepen mij al nog. Hey, door! Moest ze daar eens kijken, man, nu kijken staan. En een kloon! De het mich toch een kipkesjes wie een kloon. De hoofd met vaste loven, daar ga niks aan te doen. Kijk mij eens aan, dan schutter in de lach. Zelfs mijn eigen vrouw zegt, houd je dat voor wat? Iedere dag dan zet het de schat, ik houd van dich. Dat kunt het allermeeste door de lach op dien gezicht. En dan ga je Doe hebt ze een kop, wie een kloon. Kop, wie een kloon, daar kent ze niks aan doen. Maar het steekt dich toch zo schoon. Doe hebt ze een kop, wie een kloon. Kop, wie een kloon, dat steekt dich goed, daar moest er niks aan doen. Daar ben ik nu eenmaal met geboren. Dat hoort bij mij, zo heb ik dat al jaren. Doe hebt ze een kop, wie een kloon. Kop, wie een kloon. Nu kijk maar eens, dat steekt dich toch zo schoon. Hartstikke idee! De ambtenaar van stand, der zag mij met verspas. Hey! Al heb ze een lukupke, ik geef de geile pas. Doe moes op de foto zonder lach op tien gezicht. Maar ik zou echt niet weten wie dat dan moet bij mij. Ik vroeg aan de chirurg, kent Gerry gaat aan doen? Ik loop al heel het jaren te lachen wie een kloon. Hij keek mij aan en riep, Doe man, du bist uniek. Du hoeft niks te veranderen, dat steekt dich magnifiek. En dan ga je Du hebt ze een kop, wie een kloon. Een kop, wie een kloon, daar kent ze niks aan doen. Maar het steekt dich toch
een kop wie een kloon. Kop wie een kloon, dat steekt te goed, daar moest er niks aan doen. En ook echt een kop wie een kloon. Alle drie, ja. Ben ik nu eenmaal net geboren, dat Herbie Mix, zo heb ik dat al jaren. Toen had ze een kop wie een kloon. Kop wie een kloon, nu kijk maar eens, dat steekt ik toch zo schoon. Kop wie een kloon. Kop wie een kloon, daar kent ze niks aan doen. Maar het steekt ik toch zo schoon. Doe het een kop wie een kloon. Kop wie een kloon, dat steekt ik goed, daar moest er niks aan doen. Daar ben ik nu eenmaal net geboren, dat Herbie Mix, zo heb ik dat al jaren. Kop wie een kloon, kop wie een kloon. Nu kijk maar eens, dat steekt ik toch zo schoon. Nu kijk maar eens, dat steekt ik toch zo schoon. Nog een keer. Henk? Henk? Ik zucht die al, Dave. Dat zit in het radio. Ja. En Henk? Ja, hier klapt. Immers op de redactie klapt. Nou ja, dat is het einde van de 10 man met die zitten klappen hier al. Kom op, zo. Ik vind het een leuk liedje. Ik heb net op televisie even gekeken. Het ziet er ook leuk uit. Ja, het doet me een beetje denken aan Kapke wie een Tapke. Ik heb dat net ook goed geleerd. Ik heb hem ook goed geleerd. Jawel. Ja, hè? Maar we regelen wat danseressen erbij, hè? En wat meer. En die ganse prinsen gevolgen. Dat bericht is even nog van de zout wat en alles. En Henk? Ja, die danseres, dat klinkt goed. Ja. Maar dan is het weer een ander nummer dan, of wat? Dan heb je dit nummer. Zullen we anders We hebben nog toch een echte bellen? zulke danseressen die... Jongen, Henk, een beetje enthousiaster. Ja, weet ik wel, maar ik probeer ook... Nee, ik ken het gelijk enthousiast doen, want dan meinen die jongens al dat ze een plek hebben. Bij hoop wil ik ze meer dan Maar geven. ga je ze iets proberen? Ik gewoon zelfs overleggen met de heren van de commissie. Ja! Dank Henk. Gewoon ophangen, anders trekken de kutel in. Dankjewel Henk. Tot 4 uur een frisse wind.